rondje! Vies op. Maak een shit. Heb je dan? Nee, die is net van u, zo hoor. Nee. Je bent een kijk. Een goeie. Een auto met warmneer. Nou, treed maar binnen. Nou, dat je vallen. Hij doet lekker vallen. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Hey, boeken? Ja. Nou jongens, we hadden generaal gehoord. Die gaat best goed. Er zijn nog wel wat dingetjes. En nou ja, ik merk wel echt om mezelf van hey, die laatste leertjes die vergen wel. Die laatste weken dan komt er toch nog weer voor alles nou ja, waar je dwarmatten en zo wat. En dat is eigenlijk altijd hetzelfde. Hè? Maar ik verneem het nog wel. Dus ben ik echt wel taal om die uitvieringen te dwan. Wij hadden onkomende waars nog één keer een soort van teruglopen. Nog een paar puntjes op de i. En dan, nou ja, dan ben de uitvieringen. Ik ga er echt vet volle zin in. Ik wil eerst nog even naar het theater, even naar de beestjes. Krijgt even weer een decoortje. Shit, dat gaat wel weg, hè? Dat gaat wel weg. En squamem en silketjitske ben een zitje. Dus daar heb ik nog even een cadeautjes voor je. En dan, nou ja, voor de rest geen specifieke dingen op de planning. Dus dat is een beetje het idee. En ik zou nou even zien dat er wat in de brief is. Daar ben je. Nee, empty. Kom boeken, er is niks. Ik zou zeggen, vergeet je net te abonneren en even een blauwtong kom heen te gaan. Tankelvest. En met die kaarsjes, zaken. Jelke en Fokke van de morgen nog even bezig geweest. Oh, de krukken staan hier echt nog. Als het oranje of net? Volgens moet ik even binnen nog. Een rondje! Rondje van een zaak. Hij moet betalen. Zaak, dit is een bel. Die hing het dan wel eens in een kroeg. En als er oorbel is, dan krijgt de hele kroeg een rondje van die. Dan mag je voor iedereen betalen in de kroeg. Nou, we hebben wel 4 drankjes. Hij gaat een keer dingen. Ik ga een keer dingen, dus 2 keer dingen. Of 4 drankjes. Hier, dat had ik al dingen. Oh, dit hebben we omheen gebracht, zo. Ja. Nou voor ons. Ah, sure. Dat is genoeg. Nou, maar we zien of we alle knieën weer in het hak binnen, want wat weer er gebeurt, zaken? Juist rond een grote knie. 3 knieën los. Ian is het van een mooie al, hè? Ja. En we hadden weer een val zetten, dan hoop je dat er nou weer in zit. Zullen we zo zien? Weer wat voor zakken door de Rijn. Dat hier sabot rijdt, dat wie het een beetje voet speelt en dan kon de knietjes onder de hekken terugkomen. Net de bedoeling. Oh, ze hebben wel zijn niet wat. Tjus, dat in heel iets gezegd. Nee. Hey, Hotsa. Goedemorgen, vriend. Heb ik een visje gehad? Hey. Oh. Je had een beltje ongelukkig. Nou, het wetter is weer wat zakker, het stiert zo heeg. En daarom weet dus ik voetspeel. Nou ja, ze hou je werk, hè? Is het met mij toneel, is het wel met vee. Oh ja, check eens 6 zaken. Zie, hier is het helemaal voetspield. Dan kwamen ze er hier terug heen. Oh, dus we moeten ze nou al hier vangen en dan komen ze het goed als het net weer is. Vies op. Maak een shit. Heb je dan? Nee, die is net van u, zo hoor. Nee. Je bent een kijk. Je bent een kaai. Wat een leuke. Die is mooi. Waar zou die hier verstappen? Ja? Nou, net jaren gaan handschrift van. Je bent een kei. Daar leidt die. Zie je hem hier mooi Hij in? is wel lady. Is wel leuk. Dankjewel voor de mooie stien. Mooi plakje. Hey, Sky. Hey, vriend. Ja, dat kriebelt. Dat is de tamste, hè, die liet ze brengen. Ah, goeie. Zie dat heel nou? Wanneer, hè? Die vleugelaars rakeling zo haar bennenween heen. Ja. Ze schrok. En dat is zijn favoriete plakje. Ja, maar een beetje lucht. Oh, maar dat lucht ik de hele dag aan trouwens. Ik ben dat wel goed, maar... Even jij die pakers. Veilig. Ik zei even, kijk, knietje. Shit op mijn knietjes. Geef samen cadeautjes van Beppe en van Silketjes. Bij. Hier een mooie witte. Kom al hier op die mooie... Zo lief zonder. Een witte, ja. Kom maar al hier op die mooie gele plantjes. Hier is het heel mooi in huid. Bruine maar witte stuks. En dan komt een beetje naar. Hallo, zonnetje in beeld. Net waar zaken. Zaken die hebben nog een boordje weg, maar de piontjes, maar dat moet even oprijden worden, hè?
Zullen we zien de lood zetten? En deze pion is net een voetbal. Waar is die dan? Ze zet je maar de zaken waar is ik net voort. Maar dan we iets broeken, dan maken we het ook weer. Oproepen. Ja. En wie hier met net? Oh. Het pakenzaken en boom en jas stiekem op het verkeerbordje was. Denk je net? Denk het al. Denk het al. Even in Maar golfkarken. deze is wel- Ja, als je boom en jas op schuilt, de pakenzaken in golfkarken. Denk je net? Want doe best Lietse zaken en Roelof Jan is Lietse Jan. Dan gaat Grutte je aan een Grutte zaak hebben. Dat denk ik. Oh, een auto met warm weer. Nou, treed maar binnen. Nou, goeie, de cadeautjes binnen. Nog snel even een wasje in de droeg smieten. Jelke die bakte wel een lekker stukje vlees. En we zoeken nog even een spultje dwan. Ik zal even zien of de jongens al een spultje uitzocht, hè? Oeh, ze hadden een spultje bakken. Wat voor spultje van me dwan, jongens? Dat vind ik wel leuk. Memory. Memory, oh, dat is ook wel leuk. Dier. Ja, die is leuk. Dier op dier. Begin dier op dier dan. Wat leuk, Sjaak. Ja, dat is best wel moeilijk. En dus tafel wibbelt een beetje, dus wie mag net een bordje de tafel losstoppen, dan valt alles op. Spelverloop. De maar is- oudste speler mag beginnen. Net. Jongste. Oh. Zet de krokodil uit en zet hem in het midden van de tafel. Maar ik ging net die. Oh. Hier rechts? Ik kijk net meer. Ja, hij heeft dat lange arms. Even zien. Elke speler pakt 7 verschillende dieren. Maar is het zo niet suiker? En de rest kunnen we in de doos. Oké. Dus hebben we al eerst zo'n dieren. Maar als eerst zien beestjes al je kwijt is. En als het omvalt, dan mag het alle beestjes die eraf vallen binnen maar toe weggaan. Dus ik al binnen doen van hij met mijn beestje, dan maar toe die gaan of krijgt het. Ja, en dan hebben we een dobbelstier, die mag je om te gooien. Eén stuk, dan maakt één beestje uit die voorraad en die maakt op de krokodil. 2 stukken, maakt 2 beestjes uit die voorraad erop stapelen. De krokodil neemt een dier uit je eigen voorraad en zet dicht tegen de snuit of de staart. Dus dan hoeft ze hem er net op te doen, maar maakt ze hem ervoor of erachter dan. De honger, even zien, het handje. Kies één van je eigen dieren uit en geef het aan een medespeler. Dus dan maakt die hem erop zetten. Dus dan had je bijvoorbeeld een popken en dan zei ze van haha, ik jou moet heid. Maar hij hem erop zetten, maar hij ze dan vallen lid. Bij de popken zal je van? Hi. Heid, juist. En een vraagteken nou nog, die. Je medespelers bepalen welke van je dieren je op de dierenpyramide moet stapelen. Dus als het is haast, dan mag je men bijvoorbeeld zeggen van hé, doe maar het skipper opzetten. Dan mag je het zelf niet kiezen, maar dan mag je wie in kiezen. Oké. Snap je dat? Ja. Nou, valt op. Net heel ingewikkeld. Waar begint? Ik er. Nee, de oudste. Nee. Eerst Smit. Eerst gooien met dobbelsteen. En net een bot weer iets in de tafel. Oh, maar is het één van die popjes on heid of memja? Ik zeg. Oh, mag ik dan lang een keer opzetten? Ja, ik denk het wel. Ik denk dat ik. Oh, kan je, ik tril je. Nee, begin is dat moeilijk. Nou ja, ik denk dat wij iets kunnen vleesstoffen. Oh. Hij heeft het handje en dat betekent dat Mammy in de opzet hem maar over de huid. Je schiet hem erop. Best stil, hè? Oh! Jammer, Jammer. bammer. Nee. Hij heeft bij minder erop zetten. Dat is toch makkelijk. Ja, dat is weer. Maar sorry op het zetten, gewoon zo. Ja, maar smakelijk. Even draaien, schatje. Ja, nee. Nee. Maar het woord, ja, zei je. Ja, al je het verlengde van. Oeh, die zit er echt moeilijk. Die zit voorop, op een neus. Die zit ook gevaarlijk aan. Dat ik zo. Nou ja, wel leuk. Met jou ze de hele tijd om meer. Ook een lokken. Voor of achter? Ja. Maar dat is gevaarlijk. Hij doet echt gevaarlijk. Oh, zak. Dat is nou één van, maar als het water opzetten. Oh my goodness. Oh, vet. Wat kies je er door? Tegen dat je de tafel doet. Oké, de jongens zeggen dat ik de oranje erop zetten. Maar... Orange, dat is lastig. Oh. Die verhoog. Ik ga met Is er die... net in tussen niet zetten?
ik, hè? Ja! Wil je dat weer pakken? Ja. Oké. Rustig wel zetten. Wat dan? Ik doe wel zaken daar. Hoe ver de del zelf. Nou, ik mag er hiervoor wachten. Oh, dat is wel mooi. Oh, hij is nog maar in zaken. Laatste poppetje. Goed zo. Er is een trek voorop. Niet zo leuk bezig. Het heeft net blazen. Nee, dat was het. Uit het woord! Yes. Oeh, mag ik er hiervoor of achter zetten? Ben houdt aan zijn hoop ik wel. Welke mag ik erop lezen? Ik denk de Ga maar reden. in. Ga maar in. Oh, ja. Kijk wel. Oh, lief. Nou, ik weet wel wat het waarde wordt. Dit wordt al wat trucjes zijn, hè? Ik weet net, zo moet het opbrengen. Ik denk net dat we dit oprijden. Nee, helaas Nee. niet. We zullen even wat eten, meidje. Yes, ja. En dan we saar. We gaan even wat eten, meidje. En dan even eten. Lekker douchen. En dan lekker. Net koesje. Denk het wel, Piet? Denk het wel. Eten. Koesen. Nee, eten. Douchen. Koesen. Hey, vond je nou een leuke vlog? Abonneren. En zet een blauwtonk omheen. En via het net het Chill-app te downloaden voor die tablet als je telefoon. Hey, vond een nieuwe Chill-vlog. Hey hoi. Als een taxizaken. Als een taxizaken. Taxi Ildau.